Meestal drink je espresso. Vnasselijk. Joh. Ja, ik zeg. Yes. Ik ben er niet bang geweest. Ja, ik wou er eigenlijk nog best van. Gewoon best wel een slagje. Het is de slag. Het is espresso. Ja, de slag. Drink moet je hele dag kracht. Ja, ik zeg, oké. En materie. Dat is nog rechtjes zoeken. Ik stoot op jou. Mag ik daar weer weg? Ik kan niet zonder je pols op je pressure niet. Meestens. Ja. Ah, 5 rand. nee, ik ga het niet doen voor 5 Kijk, 10 rand. rand. Nee, dat laat ik zeggen. Hoeveel zoek je? Nou is het niet boven 10 rand, nee joh. Box Easter eggs. Zo'n een beetje kak. Voilà. Dat is die voor Easter eggs, hè?